Hé, hoor je dat? Even kijken wat het is. Wat is hij nou aan het doen, joh? Oh, hij is vuursteen aan het slaan. Hij gaat weg. We gaan even kijken. Kijk, dit zijn die steentjes die hij dus gemaakt heeft. Zie je dat? Dat is best wel scherp eigenlijk. Auw! Grieksers machtig. Ik heb in mijn vinger gesneden.